Wij hoeven nooit over onze schouder te kijken of er iemand meeluistert. In Nederland mag je zeggen en vinden wat je wil. Dat is vrijheid. Rechtop lopen en vrij uitkijken, zonder angst. Vrijheid is ook trouwen met wie je wil en dat vieren met je familie. Zoals het huwelijk dat op 18 april 1939 in Leeuwarden werd gesloten tussen de Joodse Mimi Dwinger en Barend Boers. Van die trouwerij is een unieke film gemaakt. Het enige bewegend beeld dat is overgebleven van de Joodse gemeenschap in Leeuwarden. Die film zat jarenlang in een verboden koffer, op zolder. En pas na de dood van Barend en Mimi werd die door hun kinderen opengemaakt. Die film laat blije mensen zien die een bruiloft vieren. Het is onvoorstelbaar dat die mensen 3 jaar later bijna allemaal zijn vermoord. En met hen bijna de hele Joodse gemeenschap van Leeuwarden. Geloof en religie worden ook nu misbruikt om groepen tegen elkaar op te zetten. En er is maar weinig nodig om conflicten te laten escaleren naar een strijd die de hele wereld in gevaar kan brengen. Vrijheid is een geschenk en een verantwoordelijkheid. Laten we alert zijn op alles wat onze vrijheid bedreigt. Laten we ons inzetten voor menselijkheid. Laten we elkaar recht in de ogen zien. Laten we afrekenen met vooroordelen en angst en ruimte maken voor hoop. Zo geven we de vrijheid door.